vanuit de Nederlandse overheid geweest van een superioriteitsgedachte. Ik zou het eerder willen omkeren. Het laat zien hoe knullig de Nederlandse overheid hier heeft gehandeld. Dus juist verre van dat. We deden het niet vanuit een superioriteitsgoed op een bepaalde manier. We deden het vanuit een knulligheid juist niet goed. En voor wat betreft 1 juli, 1 juli 2023, is het de bedoeling dat nader iets komt voor wat betreft deze thema? Ja, er zijn een aantal zaken al door het Nederlandse kabinet besloten. Eén, er komt een fonds waarvanuit activiteiten die gaan over awareness, die gaan over het vastleggen van de geschiedenis en de doorvertaling naar het heden, die daaruit betaald kan worden. Daarvan is heel nadrukkelijk gezegd dat fonds krijgt in de Nederlandse wetgeving ook een wettelijke basis. En verder gaan we dat ook samen met de landen en de eilanden gaan we dat vorm geven. En ook met de gemeenschap in Nederland. Want ook in Nederland wonen natuurlijk de nodige mensen afkomstig uit een van de 7 gebieden. Dus dat is 1. 2, we hebben gezegd dat 1 juli 2023 tot 1 juli 2024... dat ook een herdenkingsjaar wordt. Maar dat we ook daar de invulling van doen in samenspraak met de landen en de eilanden. En we hebben gezegd dat er in Amsterdam een slavernijmuseum gaat komen. Dat gaat de stad Amsterdam trekken. Die heeft daar ook al mensen voor aangesteld. En dat juist ook in dat museum de verschillende perspectieven getoond moeten worden. En ook in het jaar juist de verbinding moet worden gelegd tussen het heden en het verleden. En daarnaast komt er een onafhankelijk herdenkingscomité dat op structurele basis vorm gaat geven aan de herdenking. En tot slot, en een van uw collega's heeft daar vanochtend ook een vraag over gesteld. Dat ging over de koning. Is in ieder geval ook vanochtend aangegeven dat de koning ook op 1 juli bij de herdenking in Amsterdam aanwezig zal zijn.